Nederlanders zeggen vaak van hunzelf dat ze koopman zijn of dominee. Ik heb de laatste maanden alleen het gezicht van de koopman gezien. Het gezicht van wij hebben wat te kopen of wij hebben wat te verkopen. Aruba heeft niks te verkopen. Aruba staat niet op koop. Aruba staat niet op veiling. Wij hebben Nederland nooit gevraagd. Nog in het verleden, nog vandaag, nog in de toekomst. Om enige schuldsanering, om enige lening. We hebben Nederland nooit gevraagd om ons in heel moeilijke momenten van de geschiedenis van Aruba, bij de geboorte van ons land, met de status aparte, hebben wij nooit Nederland voor een schenking of een schuldsanering gevraagd. Bij de sluiting van de olieraffinaderij hebben wij Nederland nooit voor hulp gevraagd. Aruba is het eerste land geweest die de ontwikkelingshulp heeft afgebouwd zoals we hem kennen. Aruba is het eerste land die heeft gezegd, wij kunnen zelfstandig in goede relatie met het Koninkrijk zoeken naar een gemeenschappelijke doelstelling waarbij we samen een constructieve koninkrijk kunnen opbouwen. Wij vragen geen geld, we vragen geen garantie en dus Aruba is niet te koop, nog voor 1 miljard, nog voor 4 miljard. Het budgetrecht is van deze Arubaanse bevolking en wij zullen met eigen lijf, met hart en ziel, de budgetrecht van de Arubaanse bevolking beschermen en verdedigen. En wanneer wij ooit misschien het gezicht van de dominee tegen kunnen komen in de Nederlander, dan zullen we misschien kunnen zitten, want dan hebben we het over naaste liefde. Dan hebben wij het over solidariteit. Dan hebben wij over gedeelde waarden, niet over geld. Dan hebben we het over normen, over van mensen houden, over investeren in de toekomst van de kinderen. Die dominee zien we op dit moment niet in de Nederlandse regering. Dus de Nederlander is op dit moment alleen koopman. En met een koopman hebben wij helaas kunnen zien deze laatste dagen dat we niet samen een koninkrijk kunnen bouwen. Want het is alleen maar materieel. Het gaat alleen maar om geld. En Aruba is niet geïnteresseerd in geld. Aruba is geïnteresseerd in samenwerking. Aruba is geïnteresseerd in naaste liefde, in solidariteit. Het houden van mensen. Blank, wit, zwart, oranje, groen. We houden van mensen. En men kan dat blijkbaar niet erkennen op dit moment in Nederland. En we wachten op het moment dat er in Nederland toch ook het gezicht van de dominee duidelijk wordt, opdat wij samen weer een constructieve koninkrijk kunnen bouwen. Ik kan niet toelaten dat Aruba op deze manier wordt vernederd, dat Aruba op deze manier wordt gegijzeld en verkracht. De budgetrecht is iets heel belangrijk. Vanuit de budget moeten we de alimentatie betalen voor onze kinderen. Moeten we zorgen voor onze ouderen. Moeten we zorgen voor de minst bedeelden in onze gemeenschap. En als die budget weg wordt genomen, omdat de gouverneur op onrechtmatige manier zijn plichten niet voldoet, of Nederland op onrechtmatige manier aanwijzing geeft aan de gouverneur, dan ontneemt Nederland het brood aan de kinderen van Aruba. En het is niet het brood dat Nederland voor ons gemaakt of gebakken heeft, maar het is uit eigen zweet van de Arubanen. En ik moet daarom ook zeggen dat zolang de begroting van Aruba niet wordt ondertekend, dat onze kinderen langzaam maar zeker zullen zien dat hun brood wordt ontnomen. Dat ouderen niet gezorgd kunnen worden. Dat de toekomst van Aruba in gevaar wordt gebracht door deze besluit van Rutte en anderen. Dat ik ook mezelf niet zou alimenteren en ik ook overga tot een staking van honger, omdat ik niet vind dat wij dit met Aruba kunnen doen. Ik zal niet van dit plek vertrekken totdat de begroting van Aruba ondertekend is.